61 teams van viskers strijden in de wierde omkrieken van Ljouwert om de Predator Cup. Vanmorgen weer de start op de Grutte Wiel bij Ljouwert. Nou, dat is een roofvis, bootviswedstrijd. En ja, het gaat erom dus om de snoekbaas en de baas te vangen. En het is een fotowedstrijd. Dat houdt dus in dat iedereen de vis die hij gevangen heeft op de meetplank legt met een eigen unieke kaartje. En dan een foto van maakt en de vis zo gauw mogelijk in goede gezondheid weer terugzet. De viskers strijden om mooie prijzen, lijkt als een boetenboordmotor. Deze molie heeft een goede start. Is het de eerste, jongens? Ja. Wat is het? Snoek. Hoe lang? 68, 1968. Het is de eerste keer dat de wedstrijd in Ljouwert houden wordt en de organisatie had de smaak te pakken. Ja, de eerste keer. En ja, het is heel enthousiast ontvangen door de federatie, Hengelsportvereniging Leeuwarden en de winkeliers allemaal. Nou, de hengelsportwinkeliers. Ja, de groothandels, ze doen allemaal een prijsje, dus ze zijn allemaal heel positief.